Ja, wat doet u daar? Wat staat u? Ach, de bloemen. Oh ja. De geur van de bloemen. De wolken. Oh ja. Of vindt u dat ik overdrijf? Oh nee. Wat blijft ons anders over, hè? Ja, want de zon neigt ter kimmen. Daarom, hè? Ach, de bloemen. Geur van de bloemen. Wolken. Ja, dat zei u. Oh, zegt u het ook eens. Oh. Oh ja. Nou, daar gaat hij. De bloemen. De geur van de bloemen. De wolken. Mooi, hè? Oh, zo mooi. Ho! Wacht even. Oh. Hap, hap, hap. Oh. Gaat u door? Het dreigt er zeker even gevaar. Ja. Je moet zo op je hoede zijn. Ik ben altijd op de hoede. Natuurlijk. Daarom ben ik zo onschuldig. Natuurlijk. Zo. Oei, dat wou ik vragen. Gaan wij ergens over? Ik bedoel, moeten wij ons ontfermen? Over wie zouden wij ons moeten ontfermen, beste man? Nou, over andere wezens. Ongelukkige wezens. Er bestaan geen andere wezens. Wat zegt u daar, meneer? Er bestaan geen andere wezens. Wij zijn de enige wezens. Oh, dacht ik het niet? Dat dacht ik al, dat had ik al gedacht. Dus ontfermen wij ons ook niet. Begrijpt u dat? Ik dacht al dat wij de enige wezens waren. Alles wees erop dat wij de enige wezens waren. Oh. Maar dan zijn wij eenzaam, meneer. Oh. Is dat zo? Ja. Oh. Daar beweegt iets. Daar is iets. Wat is dat? Een kleinigheid, denk ik. Misschien zelfs wel een nietigheidje. Een speldenknopje of zoiets? Nee, die zijn kleiner naar ik dacht, hoor. Oh, naar u dacht. Hallo! Hij zegt, hallo. Wat betekent dat? Dat zal ik niet weten. Hallo. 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 Het is een wezen, mijn zinziens. Dat kan niet, dat weet u toch. We zijn de enige wezens. Ja, maar als... Hallo. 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 Hij zegt steeds maar hallo. Ga eens even opzij, hè? Oh, oh. Hallo. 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 Geen touw aan vast te knopen. Nee, geen enkel touw, meen ik. Een interessant geval, dacht ik zo. Hij tikt. Oh. Maar dan is het duidelijk. Oh. Zal ik u eens zeggen wat we hier hebben? Oh, wat hebben we hier, meneer? Zeker iets wetenschappelijks. Jazeker. We hebben hier te maken met een zogenaamde buitenstaander. Oh, een buitenstaander. Is dat nou een buitenstaander? Ik dacht even dat het een vreselijk verdwaalde vreemdeling was. Ah. De bloemen. Hallo! Wow!
Ach, de bloemen. Hallo! Hij zegt weer hallo. Het schijnt dat buitenstaanders dat altijd doen. Oh. Tenminste, dat staat in de boeken. Hij is wel vriendelijk. Oh nee. Ik zou u ernstig willen waarschuwen tegen buitenstaanders. Oh, waarom ernstig? Ze zijn zeer ongehoorzaam. Oh. Ja. En hebben ze veel ochtendhumeur? Oh nee, oh. Niet. Buitenstaanders hebben niet het minste ochtendhumeur. Oh. Zeg. Kijkt u voor de aardigheid eens naar zijn dikke kop. Een duidelijk geval van papwangen, hè? Oh, pap in die zin. Ja, dat is nog eens wat anders dan bloemen. Ach, de bloemen. Hallo! Ja, wat nou, hallo? Maak dat u wegkomt, zeg. Ach, hoe verdrietig. Doe niet mal, meneer. Vart! Oh. Hallo! Hallo! Sssst! Doet u dat nou niet? U moet zich niet inlaten met een buitenstaander. Hallo! Hallo! Oh, nee, nee, dat geeft geen enkele pas. Hij verdwijnt in de wijde verte. Een buitenstaander. Een buitenstaander. Staat een buitenstaander eigenlijk altijd buiten? Altijd. Oh, altijd. Oh, maar dan zijn wij ook buitenstaanders. Want wij staan ook altijd buiten. U vergist zich danig. Oh. Want ik heb een kasteel. Oh, kijk. Dat wist ik nou bijvoorbeeld niet. Ja, ik heb een kasteel. Dat hoort. Een wezen zoals ik, nietwaar, heeft een kasteel. Oh, maar dat is ronduit een verrassing. Gaat u maar eens mee. Nou. Is dit een kasteel of... Nou, ik kan het kasteel niet waarnemen. Kijk, nu zie je. Oh, een kuilwarempel. Kuil? Ja, dat is een kuil. Een kuil? Ja, een kuil. Zo. Oh. En dan is nu het ogenblik aangebroken, nietwaar, dat ik mijn kasteel ga betreden. Een ogenblik van afscheid, nietwaar. Het gaat goed. Hier is mijn hand. Een goedendag. Pardon? Popom, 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 popom. Popom, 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 popom. Popom, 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 popom. Popom, popom, wat doet u? Waarom staat u stil? Dit is mijn kasteel. Ook van mij. Wat zegt? Hè? Wat doet? Kasteel. Wat is daar? Kasteel. Kuil. Kasteel. Nee, maar zeg. Die is goed.
Kasteel, hè? Ja. Ja. Even naar u op in laten werken. Ja. Met grote spijt omkleed, zal ik u nu het resultaat van mijn bevindingen en opmetingen mededelen. De resultaten zijn als volgt. U staat in een zogenaamde kuil. Oh. Hier is geen enkele sprake van ook maar enig spoortje van een kasteel. Het is ronduit een kuil. Hallo! Hallo! U moet derhalve begrijpen dat een kasteel... Hallo! Oh, hallo. De buitenstaander, leuk. Zeg, bent u? Hebt u, hè? Wat? Gek geworden? Hallo! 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 Eruit! Hallo! Basilist geen hallo. Gek geworden? Gek geworden? Hallo! Geen zins. Hallo. Vreselijk kwaad geweest, hè? Zag u dat? Dat was een buitenstaander in uw kasteel. Zag ik dat goed? Nee. Ach, de bloemen. Fout. Oh. Fout. Wij schrappen dat en veranderen dat in... Ach, de kastelen. Ach, zie. Dat hele vers gaat vanaf nu als volgt. Ach, de kastelen. De geur van de kastelen. De wolken. Toegevoegde regel. Oh, de geur van de buitenstaander. Hij riekt zijn weegs. Punt. Een verandering wel aan. Een gepaste verandering, dacht ik. Ach, hallo. Wat zegt u? Verandering mijnerzijds, ziet u. Oh, juist, ja. Oh ja. Danst u met mij de nieuwe dans? Oh. Danst u met mij de nieuwe dans? Danst u met mij? Dan dans ik met u. Joe. Is dat nou wel echt een nieuwe dans? Om de drommel. Om de drommel. Mag ik meedoen? Ja, dat mag. Maar... gedragen en gebogen. Daar gaan we. Danst u met mij de nieuwe dans. Danst u met mij de nieuwe dans. Danst u met mij. Dan dans ik met u. Danst u met mij de nieuwe dans. Danst u met mij de nieuwe dans. Ja, wat nou nog? Was de dans niet lang genoeg? Jawel, maar... Ja, wat dan? Als u iets wilt vragen... Doet u het dan vlug en snel, want ik heb waarlijk bitter weinig tijd. Ja, wat ik wilde vragen, dat is de volgende vraag. Ja. Voor de draad. Heeft u wel eens de poppen aan het dansen? Oh, is dat wat u wilde... Huh? Ja, dat was het. Ik vond het zelf een glansglimmende vraag. Is het ook. En ik zal u zeggen waarom. Het is een zogenaamde levensvraag. Oh, dacht ik het niet. Een levensvraag. Want
Zijn wij niet alle tezamen? Allemaal, poppen. Oh ja, wij zijn in zekere zin althans allemaal poppen. Dat zei ik. Oh, mooi. Zo. En nu ga ik dutten. Aan u. Oho! Oho! Wat? U heeft geen antwoord op mijn levensvraag gegeven. Ach, wat naar. Ja, dat is verdraaid naar. Hoe luidde die dan? Nou, of u wel eens de poppen aan het dansen heeft. Vroeg u dat werkelijk? Ja. Vreemd. U bent toch niet opgestoken? Nee, zeker niet. Ja, ik vraag het daarom. Ik vind het niets voor u om zoiets te vragen. Waarom niet, meneer? Nou, het is een hele diepe vraag namelijk. Te diep? Niet voor mij. Ik vond het persoonlijk een... Zo'n warme vraag. Te warm, wellicht? Het kan niet warm genoeg, meneer. Ja, maar... Hoe komt zo'n vraag nou bij u op, hè? Nou, gewoon. In mijn bol. In uw bol. Juist, ja. Gaat dat zo? Op die manier? Ja. Leuk, hè? Te leuk. O, juist. Maar niet getreurd. Wij gaan dutten. Aan u. Oh, ho toch, meneer. Oh, ho toch. Ja, wat nou weer? Ik heb een inborst, meneer. Wat zegt u? Ik heb een inborst. Oh, maar daar zijn wij heel blij mee. Oh. Want daar kunnen wij geen kwaad mee. Nee, dat kunnen we zeker niet. Maar niet getreurd. Oh. Wij gaan dutten. Aan u. Wat doet u? Waar bent u? Waar blijft? In mijn kasteel, meneer. Dat kan niet. Echt, een kasteel. Wat is dat nou toch? Helemaal gek over. In mijn kasteel. Gek geworden? Komt u er onmiddellijk eens voor de aardigheid uit? Ach, de kastelen en de wolken en ach, de geur. Mag ik bij u komen? In mijn kasteel? Oh, meneer, wat heb ik gelachen. Wanneer? Nou, zo'n 20 of 100 jaar geleden heb ik erg gelachen. Oh, toen, ja, toen. Dan kan ik het ook. Ja, dan kunt u het ook wel misschien. De scheepsmatrozen, hè? Kent u die? Ja. Is het u opgevallen dat ik zweef? Ja. Oh! De zon werpt haar stralen, meneer. Ja, wat heeft dat met het kasteel hier te maken? Nou, meer in het algemeen. Oh, algemene belangenbehartiging. Ja. La. Eb en vloed, dat begrijp ik niet. Eb en vloed. Ach, eb.
zei u dat? De eb? Ja, ja, en de vloed. Ik zeg eb, zeg ik. Het is hier levensgevaarlijk, zeg ik. Ik kan me herinneren dat ik klein was. Ik kan me herinneren dat ik een postuur had. Ik was een kind dus eigenlijk. Toen. Ik was een kind dus echt. Een hemelhoog postuur, hoor. Met prachtige fluwelen armen. En dan ging ik op de zachte grond liggen. En dan keek ik omhoog. En ineens... Ja. Ineens hield ik van alles. Echt van alles. Van alle dieren en stenen en theeservietsen. Kan dat? Ja, dat kan. Toen ik klein was, reisde ik regelmatig naar de wolken. Kan dat? Ja, dat kan. Oh, zie je wel. Dacht ik het niet. Ik trek me terug. Ui. Ik ga naar mijn kasteel. Want dit hier... Gaat u bij nader inzien toch maar niet naar huis? Ik ben thuis. Kunt u mij nog zien dan? Ik ben binnen, hoor. Dan kunt u mij toch niet meer zien als ik binnen ben? Ja, maar u staat. Wel, nee. Ik zit binnen bij de warme kachel aan de thee. Oh, op die manier. Hallo! Hallo. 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 De buitenstaander is er, meneer. Oh, nou. Ik kan hem niet zien, want ik ben binnen. Ik ben aan de thee. Ja, maar u staat daar. Hallo. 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 Meneer. De buitenstaander staat bij de muren van uw kasteel hallo te roepen. Ah? Bij de muren. Ben aan de thee. De buitenstaander. Zeg maar dat hij weg moet. Buitenstaander. Hallo. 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 U moet... Men is... Men is aan de thee, begrijpt u? Ziet u? Heeft u bij toeval wat suiker in uw kuil? Ben namelijk aan de thee. Ja hoor. Nee hoor. Wie hebben we? We hebben... Hallo! Voort! Oh. Hallo! Hallo! Staande. Hij is verdwenen. Drinkt u met mij een kopje thee? Hoe bedoelen buitenstaanders het? Oh, buitenstaanders bedoelen niet. Ze leven een beetje, meer niet. Oh, net zoals wij eigenlijk. Met dien verstande dat de buitenstaander geen weet heeft van de nieuwe dans. Danst u met mij de nieuwe dans? En? De buitenstaander kent geen maat. Ik heb iets gemerkt. Ach. Ik heb iets gemerkt. Ach. De buitenstaander groet steeds. Hij zegt steeds hallo. Maar hij neemt nooit afscheid. Kan dat? Dat kan. Het is vast en zeker dat de buitenstaander nooit meer weerom komt. Vast en zeker. Gewis hoor. Ja. Het was een zeer zeldzame buitenstaander.
Hallo. Oh, wat doet u? Wat staat u? Waar gaat? Hallo. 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 Hallo.